Leo Westra kapot naar Tour de France. Oud-racetrieders willen topsportstatus Tialf behouden. Blessures versteuren tarrieding Sportclub Heerenveen. Dit is de sport van maandje 22 juli. Goeien en welkom bij Boppenslag. Wat kwarter als gewoon in verband met het Scootjesjournaal, waar we omdenken van Sportclub Heerenveen, Tialf en we beginnen met het fietsen. Van Leo Westra is de Tour de France uitroen op een drama. Hij begon al met een blessure en daardoor voelende prestaties tjen. En of dat net slim genoeg is, moest hij juster in Parijs echt nog aanstappen, vanwege ziekte. Zo stap je nog maar een glimlach uit de bus tijdens de Tour. Zo zit je thuis op de tienje. Dwaande met het invullen van zijn whereabouts. Want gewoon wij zou Joen een criterium in Boxmeer rijden. Maar nou zit hij dus thuis. Een volle slimmer dan het net rijden van Boxmeer is vanzelfs dat hij Parijs helle had, maar net de finish. Nog 40 kilometer, maar hij koe echt niet meer. Die gewoon op, wiel 3 dagen net fit en ja, dan houd ik gewoon op. Ja, wat dat haast correct. Ja, luchtwegeninfectie, dus ik zie het al een paar dagen onder antibiotica en ja, de probeerde ze wat trots te gaan en elke dag diep het ik wel en dan kwam ik op achterstand binnen, maar op zich ging het alleen wel redelijk goed, maar ja, op de laatste rondjes, ik trok het gewoon niet meer, dus nee, het werd gewoon te vol, dus ik ga gewoon, ja, denk ik, ja, hoe kloot ik het is, maar gewoon een goede keuze maken om me toch in de rem te knippen. Ja, wat vertelde kreeg ik al van hoe ging die bus in nu toen je uitstapte? Ja, ik ben gewoon zo bleek als wat, dus het ziet er gewoon echt goed uit, dus ik denk dat ik een hele goede keuze ga maken. Maar ja, Voelde het van die stokje, ik zou het. Zo slim wie het. Ja, de meesten maken zich nog wel wat zwaarder dan in de bus van de ploeg hoe ik er ontabie. Dus ja, het is net zo. Dus ik kan het liefst gewoon uitrijden, maar het ziet er gewoon net in. Zo zie ik als een hoen, maar heb jij de hele Tour al min. En wel Leeuwen echt net zinken in, is Mairiede in de achterhoede. En daarom wie deze Tour nogal frustrerend. Door een val in de Dauphiné Libéré voor de Tour de France hier jij ik nog eens een score in zijn ribben. En begon hij dus al min on de Tour. Ja, ik ben met Hangen en Wurgen nog kampioen van Nederland. Maar daarna ben ik er eigenlijk niet meer echt doorheen kwam, zeg maar. Dus ik had er altijd een beetje zin om het tot erin te komen en dat lukte net. En op een gegeven moment dan watervol en ja, in de tweede weken waar ik dus nog ziek nog en ja, dan wordt het helemaal een lastig verhaal. Ja. Dus hij is eigenlijk nooit echt goed geweest in die Tour, toch de Soens? Nee, dat is denk ik wat zeker is, ja. Ja. Hoe vervelend, hoe frustrerend is dat om dan op die manier de Tour te rijden? Want volgens mij best ook een die eigenlijk altijd snel litten wil. Ook kist net in de achterhoede rijden. Nee, ja, daarom zie ik een paar keer nog wel mij in ontsnapping. Dus ja, het is gewoon wel frustrerend natuurlijk. En dan ben je gewoon pelotonvulling op dat moment. Maar ja, wat doe je erom? Nee, net volle. Niks. De komende tijd wil Westra criteriums rijden. Hij wil zijn titel in de ronde van Denemarken verdedigen en hij wil ik bezietje met het waan onder de Eneco Tour. En als hij dat helpt, dat weet hij net. Maar ijs is hij daar nou hier en dan nog net met waande. Nee, het is nou gewoon, gewoon rusten, herstellen en zien ook beter we. Ja, daar staan wat criteriums. Jullie te vinden onder de oren van de week 10. Ik denk dat heel leuk is. Ja, normaal moet dat wel lukken. Dan best wel weer een week verder natuurlijk. Maar ja, maar het is gewoon dit eerst mee verwerken natuurlijk. Dit is natuurlijk wel zonde natuurlijk. Ja. Ja, de eerste, of nee, vorig jaar toen rek ik eruit met een valpartij. Valpartijen, oké, ja, dat is dat. En nu ben ik ziek, echt in de laatste paar dagen. Ja, het is gewoon zonde, maar ja. Ja, je kent het volgende wel. Die kinderen helemaal niks aan doen. Nee, dat is gewoon, ja, dat zijn ergere dingen dan nog. Ja. Zo mag ik maar denken. En het volslijnde interview met Leo Westra zit op uw website www.omroepfriesland.nl. Zo gauw als mogelijk beginnen met bouwen en ophouden met procederen. Dat vindt retreatcoach Jillet Adema naar aanleiding van de argewage rond Tialf. Deze week, vastnijn, zal het retreatboen met een beslissing komen en besluiten waar de topsportstatus voor het retreaten krijgt. Heerenveen, Zoetermeer of Almere. We sprutsen belutsenden en vregen naar haar mening.
Zo beginnen we bij Rientje Ritsma. Vanzelfs meervoudig Europees en wereldkampioen reetrieden, vaak ik op Tialf. Zijn mening. Ja, dat zou D&D zonde wezen. Want het speelt al zo lang dat ze bezig zijn met Tialf. En nu heeft andere partijen gewoon de kans gehouden om die plan te ontwikkelen. Kun je dat voorstellen? Een WK-reetrieden in Almere of Zoetermeer? Wat ik me net voor kan stellen is dat de rieders die nu alle keer in Heerenveen waaien, dat die fijne poldering in naar Almere en daar elke dag met de kop in de wien daar hun trainingsrondjes moeten doen op de fiets. Want een reetrieder zit bijna elke dag op de fiets. En ik denk dat de Friese omgeving inspirerender is dan de polderomgeving in Almere. Ik voel dat het misschien ook wel een beetje een luchtfietsproject wordt daar in Almere. Gedeeltelijk wel, ja. We rieden terug naar een van zijn maten, It's Posma. Ik Posma vol dat Tialf bloot. Nou ja, het gaat dan uiteindelijk nou over de procedure en net hoe de inhoud. En, nou ja, ik denk dat het wel een beetje een klucht worden is. Ja, een klucht. Nou ja, het is dan net echt serieus meer te nemen. Ik heb net meer om de inhoud bedoeld. Nou nee, dat zeker net. Ik bedoel van ja, dan moet ze uiteindelijk, als ze een goede keuze maken, dan moet dat ik op goede groen wezen natuurlijk. Ja. Zo, als dat in de wereld is, ik heb nou net heel volle contact met mijn rieders en zo, maar laatst weer die Noorse rieders en zo, die wat, nou doen bij ons en mij, hier aardig drank op verschillend, maar die vonden ik belachelijk. Ja. Maar Bukko bellt hij dan, of hoe gaat dat? Nou ja, die wien er ik bij, ja. Ja. Ja, die wien net meer te verstaan, maar, maar ja, die vonden het heel raar. En de lokale politiek dan? Hoe staan die erin? We hebben een mooie Tialf, maar we hebben nog een beter Tialf krijgen in de toekomst van de topsport. Met jij de matten? Ja, we hebben natuurlijk een heel proces erom maken, de oude indiëren. Maar laten we hier nou op baseren wat we nu hebben. Je kan misschien zeggen dat het wel wat te let is misschien. Nee, op dit moment is het net al let. Wij hebben nog een goed plan lezen en dan geven we maar verder. In het wijze dat het nou eigenlijk al definitief is, dat het naar Almere gaat. Mag je dat zo stellen of ga je nog heel tijd een goede hoop? Er is nog niks besloten. De KNSB moet nog een standpunt innemen. Nou, dat Doekle Terpstra van de KNSB vol zijn had van ja, wij moeten dan denk ik toch wel het adviesrapport nou aannemen. En dus gaan, want daar zit dat in, van Almere. Ja, maar dat wil ik dan eerst wel als een formeel standpunt jaren. Dus ik even een spontane reactie was van Doekle Terpstra. En dat besluit de godfather van het reetrieden, Hilert Anema. Ik denk dat van Tialf de manier telt een hele goede baan maakt. En ja, daar heb ik wel ideeën over, daar wil ik wel met de meesten genoeg praten. Maar is het dan net belangrijk dat ze de topsportstatus erbij krijgen? Nou, het algemeen is een bond, alle bonden, ik ben onbetrouwbare partners. En als je beleid op lange termijn richt je op wat bonden van karma, dan ben je op droog zijn. Je moet gewoon zelfs een goed financieel plan met je deel lezen. Dan mag je dus eigenlijk niks van de boen van de KNSB onderzoeken. Nou, dan moest je gewoon een hele goede baan deel lezen, werd het boen graag wezen wil. En ik denk dat de taak van het boen is, die moet zorgen dat er zo volle mogelijk banen komen in Nederland. En dat het boen dan een tender uitschreeuwt om in een baan dan zijn Fiat Jan. Nou, ik begreep dat ik net, dus ik zoek me er neer van aanlopen. Blessures versteuren de tarrieding van Sportclub Heerenveen op het nieuwe seizoen. Sneun oefende de ploeg van Marco van Basten in het Belgische AA Gent. De trainer hier graag speel je wollen in de sterkste opstelling, maar toch een behoorlijk aantal blessuregevallen kon dat net. Heerenveen had nog 2 weken voor de competitiestart in AZ. Zijn AA Gent wil Marco van Basten dan ik graag zien hoe fier zijn ploeg is. Dat kan maar voor een pad, want door blessures van onder oren Arnold Kruiswijk en Mitchell Dijks moet Van Basten aanpassingsdwaan. Dus helemaal ideaal is dat niet. Maar goed, er staat nog steeds een goed elftal. En we kunnen wel voor een groot deel kunnen we wel ervan uitgaan dat dit wel een beetje de spelers zijn waar we nu het meest vertrouwen in hebben. Daar heeft Ramon Zomer net bij. Hij speelt het wat in Gent, maar alleen echt door de blessure van Kruiswijk. Een reserverol dreigt en dat wist hij verleden seizoen nog begonnen als onvierder. Vraag is of hij 1 augustus nog bij Heerenveen speelt. Dat zien we dan op dat moment. Kijk, ik ben wel iemand die wil spelen, dus tuurlijk, dan zit ik niet met plezier hier. Maar goed, of ik dan weg wil, dat is het tweede, dat weet ik nog niet. Ik ben niet iemand die snel opgeeft, dus
dan ga ik me eerst proberen terug te knokken, denk ik. Naast Kruiswijk en Dijks mist Heerenveen ook Eikrem, Papa, Oet, Rijtela en Vasli. Netjes tegen die waslist om blessures begint de ploeg van Marco van Basten knap. De eerste goede aanval na 10 minuten is voortendaliks bingo. Wildschut laat kleer voor Finn Bogason en die maakt het de 1-0. Waoors als de topscutter van Vlinier is het eindstation. Maar een wichtige rol ook voor Sieg, maar de paas en Jannik Wildschut die het oerzocht behoudt en kalm breed laat op Finn Bogason. Na de goede beginfase zakkert het niveau van Heerenveen waarom. AA Gent komt beter in de wedstrijd, krijgt kansen en Heerenveen had geluk als Yassine El Ghanassi de peel rekt. El Ghanassi verliezen seizoen nog op hierbasis bij Heerenveen. En in balbezit had Heerenveen het lastig. Er gaat een protte mis, er wordt een soort lange bal nieuw en keer op keer smiet dat niet oors op als balverlies. Daar moet de komende weken nog hut onwerken worden, want Van Basten is daar zichtbaar net tevreden over. Nou ja, er zijn natuurlijk heel veel punten altijd voor verbetering vatbaar. Dat was vandaag ook wel weer duidelijk. Maar ja, aanvallend kan het nog wat frisser, opbouwend kan het misschien nog wat sneller. Maar ja, er zijn altijd dingen die voor verbetering vatbaar zijn. En helemaal als je natuurlijk 1-1 speelt. Want in de tweede helft incasseert Heerenveen de leakmaker. Vrij trap El Ghanassi, Noordveld zit er bepaald net goed bij. En zo komt Gent op 1-1. En wat verder opvalt is het volle spul van de Belgen. Benamen Hakim Ziyech, architect van een protte aanval bij Heerenveen, moet het een paar keer flink ontjilden. Ik zei net wel, het was niet echt een vriendschappelijk wedstrijdje. Het ging er wel flink op. En dat is alleen maar goed dat het in de voorbereiding wel zo is. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb daar geen probleem mee. Ik vind dat ten alle tijde mag je dat van je spelers vragen. En tegelijkertijd moet je ook eisen dat ze zich normaal gedragen. Dus niet reageren op. Nou, dat hebben ze denk ik goed gedaan. En wat dat betreft was het een goede wedstrijd. Heerenveen krijgt in de tweede helft nog kansen om te winnen. De beste is voor Finn Bogason, maar hij faalt. 1-9 met Gent-keeper Pat. En ook in tweede instantie krijgt hij de bal net tussen de pijlen. Zo blijft Heerenveen teleurstellend op een 1-1 league spulstekend in Gent. En had Marco van Basten nog 2 weken om zijn ploeg bij te sturen. En ons af hier deze boppenslag. Dadelijk keer nog naar Joert, het Waar en het Scootjesjournaal. Ik wens u nog een noffelijk nieuw verder.